En laten we maar even beginnen met het heugelijke nieuws dat de kast jongen mooi van de koning op Koningsdag in Dokkum. Nou, dat is toch leuk? Ja, leuk. Ja. Hey, kom op. Ik vind het meer dan leuk. Wat? Het is echt gewoon... Verjonging, vernieuwing. En we geweldig. stoffen even dat lekkere oude Zo is het. Dial. Nee, maar ik denk van, dit is op fysiek van de koning zelf. Ja. En voor hem is dit toen natuurlijk een stukje nostalgie. Maar het zat ik iets door de kast. Dat ze gewoon 40 jaar lang presteerd hebben. En nog steeds populair binnen. En muziek nog van goede kwaliteit is. Ik vind het gewoon echt een mooie grutskapverse. Net alleen maar leuk. Nee, maar het zou natuurlijk vooral dat na 40 jaar kiezen in het boetende provincie alleen nog maar de kast en Twares en dat is dan de keus. Oké, dat moeten wij muziek aantrekken. Maar goed. Maar ho, door juist de twee die we alleen nog maar kennen uit Friesland. Maar hier we gewoon net het grootste Frieske nationale exportproduct van dit moment, vreetje Marten. De doellezen? Nee, Dit is de wil van de koning, jongens. Femke Kok? nee, maar had hij maar idee hoe welke wie ik het nou heb? Iris Kroes? Joost Klein. Nee, de koning heeft daar niks mee, denk ik. Ja, maar hoezo? Maar doe gisteren op een stoel van de koning Nee, zitten. maar De koning Joost wordt Klein het is zelf. de grut van Nederland. En die is Maar die op Coachella, dus dan best de grut van Maar er Nederland. komen toch meer mensen dan alleen nog maar de koning. Ja, weet je, maar het Ja, zal maar het is mij een lezen. feestje. Het is een jeetje. Het is dat hij is hier, die- Dat is het hele ding. Het is Hij een jeetje. bepaalt wie En hij is de jongens. koning Ja. en hij is jeetje. Dus hij bepaalt Hij had hem dat. zelf uitnodigen in Dokkum. Nou, Ik denk dat hij daar nooit van Joost Klein heeft. Nou, zijn dochter zong natuurlijk Ja, wel. dat- Misschien. Jawel. Ik heb zelf niks met Joost Klein, sorry dat ik het zie. zijn dochter wil Antoon als haat. Waarom maar niet? dat is ook niet Nou, die stijl, die lijkt me net zo. Ik denk dat het in zijn stijl best wel kwaliteit is, maar het zou me net volle. Is dat vroeger ik? Die ene groep was hartstikke vol mooier dan de oren. Ja. De smaak. Ik vind het fantastisch. Ja. Ik vind echt Gelukkig maar. Komt die een inspirator. Zo, Doe is Voorbij net. hem graag, jongen. Als Ja, haat. ik vind hem fantastisch. Ik vind het fantastisch. hoe dat- We komen er later in de showbiz rubriek van Janko komen we nog even op waarom. Zoek me zak kennen. Dit is de Frieske showbiz. Mij wat daar on die han is. Van Howard und Lemmer. Hier is de glitter en de glamour. Wat is er deze week al gebeurd in de Frieske showbiz? Nou, ja, die emoties direct alweer. Maar goed, ja, ik weet niet of je in de provincie West bent, maar er wie rustig bediek. Eigen pop, hè? Want er wie een hoop artiesten in de woestijn. Die oude weken. Ja, Dat moest in de woestijn dan. dat zul ik nou uitlezen, Luts. Oké. Want we hinten al een beetje over Joost Klein. Ja. Oh, En die zit natuurlijk op Coachella. En dat is een filmfestival, een muziekfestival in de woestijn, ergens in Amerika. En zo, bij muziekfestival, oké, prima, niks aan de hand, maar het draait er net om de muziek. Zo, Coachella is best wel een belangrijk festival. Het is een cultureel evenement. Daar staan alle grote namen van het oude en hier, in de pop, in de muziek. En het is een hele hoop mensen erger zich kapot aan, want er komen al influencers. En die gaan dan filmen, hunzelf uiteraard. Ja. Van, ik ga naar Coachella en die omdraaien naar je outfit. Dat is het publiek, zeg maar. Bij mensen kan ik helemaal gek van worden, maar wel heel cultureel relevant. We hebben trouwens nog even kwart een filmpje. Dat is juist even de sfeer bij zo'n optreden. Hier zit zo'n famke, die doet een beetje gek, leuk. Die filmt zelf. Oh, toch? We hebben de camera draaien. Zo, iedereen staat stil en iedereen is aan het filmen. Oh. Dus dat is een beetje... dus het is net per se muziekfestival. Het is treurig. Een beetje triest. Het is een eigenlijk. influencersfestival. Precies. Maar wel enorm cultureel relevant. En Joost Klein, die Ja. stond met ik. Het is nu Sabrina Carpenter, dat is de grote ster van dit moment. Maar hij stond in zo'n zaal. En hij is dan toch weer... Dat is fantastisch dat hij er is. Hè? Er staan net volle Nederlands natuurlijk Chesto en Armin van Buuren. En wel snel, nou stond hij daar ik. En hij doet het weer op zijn manier. Nou, daar hebben we een fragment van dit maar eens in. Are you ready to party with me? Let's go! What's going on? Nou, die wil
was er wel nooit aan de weg, toch? Die houden we van een feestje. Nou ja, dus dit past er helemaal bij. Dat het muzikaal had het net hoor. Maar dit is een... Wow, fantastisch. Dit is natuurlijk de Crazy Frog van 20 jaar. Ja. En hij komt dan op het idee, omdat dat te draaien erin. En hij scoort dan weer de Fire. Iedereen het het roer. En dat is dan weer... Hij had nou bij de Grutte meneer in Amerika gewoon. Ja. En het is gewoon een fucking gast uit Britsum. Ja. Ja, nee. Dus dat is eigenlijk onvoorstelbaar. Hij is de Grutwin van Nederland. Ja. Zo'n Koningsdag in Dokkum, dat doet er net meer voor. Ik vind dat wel echt wel wat grutske geweest, maar op ik vind het echt een fenomeen. Het is net mijn smaak, maar wat hij doet, hij pakt dat wel heel serieus en goed aan elke keer. En Hij viel het goed om. dit viel een beetje als, ik kan ik op zijn podium zeggen, Nee. maar dat is dus net zo. Nee. Want wat Janko zei, hij is degene die, hij bedenkt dat, hij komt er mij en hij viert het zo uit. Nou, ik moet ik zeggen, het is mijn smaak zeker, hè? Maar Dat kan. ik vind dit wel knap. Ja. En hij zoekt gewoon Nederlandse versjes. Dat is een wonderlijk, hè? Ja, maar ik kan geen idee. En hij dat ziet de het- gabber in leuk op een gegeven moment nog. Dus ja. Maar ik had het idee dat hij intussen grutter is in de rest van het land dan de rest van de wereld dan in Nederland en in Friesland. Is hij in Friesland Ja, maar ja. populair dan? Jawel. Ja, maar hij had Nou, onder de jeugd, hè, maar voor de rest is je toch maar gewoon. Nou, mijn dochter van achteruit had wel een soort plezier bijvoorbeeld. Die vindt dat geweldig. Ik kan een heel soort liedjes ik uit rollen. En ik ben wel een beetje trots op hem. Jawel. Ik had wel eens verteld dat ik hem vroeger als babyfest had. Oh, krijg je dat weer. Oh. Ik zie het volgende Het is al je dankzij Roelof de Vries. Ja, Want dat- uiteindelijk is het dankzij. voel ik net zissen, maar Roelof heeft hem toevallig litten op zijn hollen. Nou, dan krijg je dit. Goed, van de ene artiest in de woestijn naar de andere artiest. Want we hebben Stijn Land. Dat ik Just de Jong maar bellen. Want die zit in Egypte. Stijn van Foppen. Oh. Ja, Stijn van Foppen, want die is daar op vakantie. En ik zei, heeft de piramides als jongen? Nou, toevallig die dag. Hij zo'n uur in de bus zitten, zei hij. 3 uur piramides. En toen zo'n uur met waarom. Dus het was een lange dag. Ik zei, heeft ik al op een kameel zitten? Dat had hij ik niet. Nou, die won Stijn Land heeft het titel van zijn leven. ja, die won een kameel met wat zwakke knibbels. Oh. Dus de kameel heeft pine, dus hij wie net een leuke ervaring met de kameel. Dus Dus ik heb piramides, leuk. commentaar op. Kameel, Ja, net leuk. Dus, nou, die wordt wel beelden. de kameel had 2 beelden. Ja. Oké. En hij wie de mooiste vriendin. Oh, ik dacht dit wie waarom geheel belastingtechnisch een clip op te nemen. Nee, ze hadden net een Nee. clip En waarom eruit. moeten wij dit weten? Dit is gewoon van belang. Friese showbusiness. Ja. Oké. Ja. Ik vind het geweldig die blik van Luts op het moment dat Janko vertelt dat Stijn Land op een kameel zit. Dat hij denkt, Ja. dat vind ik echt goud. Ja. Ik heb er helemaal niks bij. Dus, Nee, maar dit is Dit interesseert de jeugd. van groot belang is dit. Ja. Wie er nog meer Friese artiesten in de woestijn? Nee, dat weet ik. Ik ging dan wel. Dan komt er iets uw hoendenkap. Nee, Oh, er wie nog iets op bluff. er wie nog een verhaal op Bluff, Ja, dat zeker. is wel heftig. Er wie een heftig verhaal, zeker. Want de zanger van Bluff, Jacob heet hij, hoe heet Pascal hij? Jacobs. Oh ja, Jacob Pascals. Die hier tijdens een optreden zei hij 2 keer: kom op Groningen, Groningen, kom op. Maar hij wil niet oud. Maar het optreden met jullie oud inderdaad. Dus Klein detail. dat voelde net helemaal goed Nee. bij het publiek. Maar uiteindelijk had hij het wel goed maken met een versgezong. Iets met Zeeland en dan vervang je dan met Friesland. Oké. Dus toen uiteindelijk kwam alles toch weer op zijn pootjes terecht, maar het was net een succes. Wat hij daar. Er wel wat hing in. Ja. Wat vies je over van deze showbiz-rubriek, Luts? Ik ben nog net klaar. Oh, wie is dat weer? Nee. Oh, Ik sorry. heb nog Pas één- op, Roelof. De evaluatie komt hierna. Ja, ik heb nog één belangrijk bericht. Het gaat namelijk om mezelf. Ik ben namelijk laatst haast herkend. Oh. Ja, dat wist je. Ik bel maar in voor werk. En maar die nam dit op. En toen belde hij me letter waarom. Wie een beetje curieus. Hij zei, ja, nou hij is zo'n bekende kop. Ik zei, nou, ik ben aan het bellen. Dat ten eerste. Maar hij zei, ja, ik heb die even opzocht op WhatsApp. Dan komt die een profielfoto en ik zie, hij is wel een bekende kop. Ik zei, ja, dat zo kennen, joh. Hij zei, ja, ik weet het wel. Hij zei, dat is van een omroep. Dat is van de Sportcast. Nou ja. Dus we komen er dat wel. komt nog. Ja, wie Dat komt waar nog. weet ooit. Ja, Is dat een dream? dat zou wel een mooie aanvulling om je cv Ooit wezen. is koning in de sport. Zo.